welkom bij Snoopy's Brickshop. Enkele weken geleden kreeg ik van de fabrikant een mailtje met de vraag of ik hun sets wilde gaan verkopen in mijn webshop. Zoals jullie wellicht weten verkoop ik alleen de beste merken. Daarom heb ik de fabrikant verzocht om mij een set op te sturen. Bij deze presenteer ik jullie het merk Fantasie. Wederom een Chinees merk. Ik heb eigenlijk nog geen idee uit welke fabriek de stenen komen. Dit is de 18+ set. De Astro Boy Mechanical Clear Ware. En de achterkant ziet er ook gewoon heel netjes uit. Aan de achterkant zien we de functies. Kijk, een beetje uitgelegd. Movable structure, alles wat kan bewegen geven ze aan. De doos ziet er gewoon netjes uit. Er staat license bij Astro Boy. Geen idee wat het is. Even googlen. Doen we straks wel, denk ik. Nou, we gaan eens even in de doos kijken. Ik heb stiekem al gekeken. Ik wil natuurlijk niet wachten tot ik alles klaar ga staan om te filmen. Maar ik moet zeggen, wat opvalt is, de doos ziet er goed vlot uit. Er kan eigenlijk niet veel meer bij. In de doos zien we 2 zakken en een boekje. Nou, even naar het boekje kijken, de instructies. Ik wil het mooi openmaken. Ik hoef in ieder geval wel geen schaar bij te pakken. Ik heb echt geen idee wat ik moet gaan verwachten. Voor de duidelijkheid, deze set is mij gratis en voor niets ter beschikking gesteld door de fabrikant. Maar ik zal wel een eerlijke mening geven. Maar ook geen speedbuild. Ik laat gewoon de camera lopen terwijl ik aan het bouwen ben en dan geef dan direct een commentaar of mijn opmerkingen. We beginnen met wat Chinees. Nou, mijn Chinees is niet al te best, moet ik zeggen. Uitgelegd met pictogrammen hoe de brick separator werkt. Ja, voor de rest kan ik er weinig kaas van brouwen. Dan zien we nog een keer de functies, de mogelijkheden van de set afgebeeld. We zien ook meteen welk stukje wat gebouwd wordt. Ja, op het eerste gezicht ziet het er heel netjes uit. Mooi duidelijk, moet ik zeggen. Een beetje goed te zien is, de camera staat misschien wat ver weg, maar ons past zeker dat niet helemaal op. Ik zal ook wat foto's inknippen, maar ik moet zeggen, instructies ziet er gewoon heel netjes uit. Ja, absoluut. Ik zal het echt erbij houden. Het ziet gewoon, het is gewoon duidelijk, heel duidelijk geprint. Hier en daar waren tot veel steentjes erbij gezet worden, dan was er een groene omlijsting. Ja, dit ziet er in ieder geval al goed uit. Dan willen we naar het eerste zakje kijken. Wat opvalt is de roze bedrukking. De zakjes zijn glimmer. Volgorde hoe dat ik het opentrek. Wel zeg, het zijn eigenlijk 4 hele grote zakjes. Dat vind ik tegenvallen, 1 zakje met 4 items erin.
Ik denk dat het milieu, zou ik dan zeggen. Maar goed. Nou, ik heb 2 zakjes, dat is stapje nummer 1. Ja, het klinkt als Lego. Er is heel veel zilver in. Het ziet er echt wel goed uit, die zilver. Even kijken hoe het klikt. Nou, hij is vrij stevig. Wow. Niet meer los, ik heb de prikseparator meteen nodig. Ja, het ziet er allemaal heel netjes uit. Ik kan eigenlijk niks anders zeggen. Ook deze. Ja. De vast is vast. Absoluut. Ja, mooi zilver. Ik ga gewoon eens bouwen. En dan zien we wel waar het schip strandt. Of wat ik tegenkom, of wat ik niet tegenkom. Allemaal niet zo heel moeilijk te zijn volgens mij. Ik zie ook eigenlijk geen gietpuntjes. De klik is echt wel goed. Ziet links en rechts wel iets van een naadje. Ja, bij Lego ook wel. Hier. Echt storen is, weet ik nog niet. Nou, we zouden erachter komen. Ja, wel jammer is, alles staat in Chinees. Hier staat ook al bij. Hong Xing Hong Wang Bami Pangang. Maar geen idee wat ze bedoelen. Op de achtergrond horen jullie wederom onze kat. Die zoals altijd honger heeft. Er zit heel veel zilver in. Dat had ik ooit nou gezegd. Het ziet er wel strak uit. De klik van zilver is iets minder. Maar zeker niet slecht. We hebben hier een zalmkleur, moet ik zeggen. Zoiets, ja. Heel mooi uit. Mooie kleur.
is heel veel gebruikt in deze set. Persoonlijk vind ik het niet de mooiste set wat ze hebben. Ik heb ze gezien, ze hadden ook een papaai en een olijfje. Die was echt grappig. Ik vind eigenlijk goed dat ze me die deden opsturen. Helaas. Deze set is er ook met verlichting. Ik weet niet of dat hier ook bij zit. Dat dat een andere versie is. Maar daar komen we vanzelf achter. Ja, de instructie is gewoon echt super duidelijk. Hele mooie print. Alles wat zilver is wordt aangegeven met een sterretje bij het steentje. Het zal niet al te veel zijn. Ik zal gewoon lekker bouwen. Kijk lekker mee. Ik zal een muziekje eronder zetten. Bedrukt. Geen sticker. Nergens een stickerboekje gezien, dus ook dat is positief. Brick Separator is wel vrijwel een kopie van die van Lego. Ik weet niet of dat is toegestaan. Dit is toch wel jammer. Enige blaar pagina voor 2 round plates om ze op elkaar te zetten. Ja, er staat hier weer wat in het Chinees. Het zal te maken hebben met de lengte van de extra die ik nodig heb. Maar ja, er zit er maar één in, dus dat is niet moeilijk. Nou, dat was stapje 1 al. Als ik ziet er heel netjes uit. Ik heb wel meer de indruk dat er tussen steentjes iets meer naadjes zitten dan bij de Lego. De klik is in ieder geval goed. De klankkracht is ook gewoon goed. Niks op aan te raken. Nog even wat van dicht voor mij laten zien. Het ziet er goed netjes uit.
goud is een hele mooie kleur. Dus, die flat goud, zo belegen, dat is flat zilver, is echt mooi zilver, mooi goud. Heel goed zilver. Dus dat is lekker geworden. Die putjes zijn heel mooi weggemaakt. De meeste waren gewoon in de stad. Eigenlijk is last van. Moet ik heel goed kijken om het anders te zien überhaupt. Hier is iets donkerblauw. Bijna niet te zien in het boekje dat het donkerblauw moet zijn. Ik was eigenlijk zwart aan het zoeken. Dat is toch wel heel moeilijk om dat te drukken. Maar... hier hebben ze belegen ook dus. Maar eerlijk gezegd, als ik niet wist dat dit een ander merk was dan Lego, dan zou ik bijna zeggen dat ik echt gewoon met Lego aan het bouwen ben. Bij de taart zet je de maat erbij, dus ja. Twee keer 3 erbij. Netjes, duidelijk. Deze op ware bouwen ziet het zo ook wel. Mooi. Ik heb gezien dat Astro Boys, oh nee, dat is verloren. Ik heb gezien dat Fantasy ook heel veel setjes uit series heeft, of heel veel enkele setjes uit serie heeft. Daar zag het echt heel leuk uit. Alleen als één groot nadeel, en dat heb ik zo gezegd, die minifigs lijken te veel op de minifigs van Lego. Dus die zal ik nooit kunnen gaan verkopen, want dan krijg ik heel problemen. Ik kan echt zo'n krasse ontdekken op de stenen, dat is echt positief. Normaal is dat bij de Chinese merken toch wat anders. Hij blijft staan. Dan kan altijd nog één ding kunnen leren.
En dan gaan we verder met zakje 5. En bij het zilver zit helaas toch wel wat kleurverschil. Even laten zien, probeer te laten zien. Goed in focus. Goed. En zoals jullie zien, algemeen dit is allemaal echt zilver. Alleen het tandwiel en trans, dus flat zilver. Die nog misschien extra is, maar dat is wel jammer. En nu is het tweede arm ook alweer klaar. En dan zijn we alweer aangekomen bij zakje 7. Kansuiker. Zo te zien houdt de Fantasy ook niet zo van stickertjes. Je vindt hier een x aantal bricks, plates, zo. Die zijn al bedrukt. Even inzoomen, zo. Die zaten zo in het zakje. Dus dezelfde manier als Kobe het doet.
Ja, een paar uurtjes bouwen is dit het eindresultaat. Ik was zeer verrast over de stenenkwaliteit. Op alle steentjes had ik slechts één sloepje met een krasje erop. De rest is gewoon allemaal perfect. De gietpuntjes zijn bijna niet te zien. De klemkracht is gewoon goed. Een lekkere klik, een lekkere feel. Absoluut gewoon goede stenen. De fabrikant deelde mij ook mee dat de stenen GoBrex stenen zijn. En volgens de zeer hardnekkige geruchten zelfs Lego bij GoBrex inkopen voor bepaalde stenen. Fantasy Bricks is opgericht in 2020. Ze bestaan dus nog geen 3 jaar. Ze hebben diverse licenties zoals Astro, Sherlock Holmes en nog een paar. Ik zal na dit filmpje nog eventjes wat afbeeldingen erin zetten. Het zijn echt hele leuke setjes. Popeye hebben ze ook. Echt schitterende set. Het enige probleem wat ik met de Fantasy Bricks heb is dat de minifix echt heel veel lijken op die van Lego. Dus dat zal echt wel een issue worden om deze te importeren. Hun beweren van niet, maar als ik kijk naar de klemmelstenenwereld in Duitsland, wat daar allemaal van problemen geweest zijn met containers die aan banden gelegd zijn geworden, verwacht ik daar toch wel enige problemen. Ik ga wel even kijken of ik een manier vind om in ieder geval de Astro Boy en wat setjes met zonder minifiguren te importeren, want dit is gewoon een zeer goede stenen kwaliteit. Absoluut aan te bevelen. Dit is gewoon een hele kopje, je kunt hem nog eraf halen. Dit is niet echt speelbaar. We hebben alleen een popje, je kunt er een beetje mee, je kunt dingen in iets andere houding zetten. Maar heel veel meer valt daar ook niet mee te doen. Dan zie ik dat dit poppetje wel heel erg een handje heeft wat niet de bedoeling was. Hoppakee, even zo doen. Hoppakee. Was eigenlijk de middelvinger naar Lego toe. Natuurlijk zijn er puntjes die maar met één knopje vastzitten. En ja, goed, als je hem vastpakt, wil dat wel eens afbreken. Maar ook dat is vergelijkbaar met Lego. Want als je Lego met één knopje vastmaakt en je raakt het aan, ligt het ook op de grond. Wat ik wel een beetje vreemd vind, is dat het ene pootje langer is dan de ander. Ik weet niet of ik hem gewoon verkeerd heb staan of dergelijke. Kijk, zo blijft hij wel staan. En ik bleef van de week staan, zo. Kom jong. Hij blijft gewoon staan, ook zonder zijn houder. Ja. Ik heb er niks verder aan toe te voegen. Gewoon een steengoede kwaliteit. Absoluut aan te bevelen. En ik ga zeker kijken om deze ook op een of andere manier in mijn webshop te gaan krijgen. Hou daarom mijn webshop goed in de gaten. Vond je dit nou een leuke video? Like en abonneer je en duimpje omhoog en wellicht tot de volgende keer. Bedankt voor het kijken.